karakter ken ik niet, maar misschien als ik hem zie ken ik hem wel. Ik moet u een introductie schuldig blijven, maar we gaan gewoon luisteren naar Gert de Jager. Twee gedichten. Ik ben 's winters een paar maanden in een ver warm land, in de tropen. Het tweede gedicht speelt daar. Dat is zo'n landschap versierd aan de vormen. Het eerste gedicht speelt gewoon in Nederland. Dus een Nederlands-achtig landschap. De snoer. Het strand is leeg. Nee. Over het strand loopt een oudere, starend naar de branding. Wat verwijt de ouderen de branding? Wat verwijt de branding de ouderen? Ouderen en de zee hebben elkaar nodig. Schuimvlokken komen aan als een ketting, denkt de ouderen. Of als een snoer. Of als een bruisende witte deken. De rij der jaren laat ik achter me, jeugd en wat erna kwam. Ik zie ze voor me komen aanrollen als vlokken en golven die me vreemd zijn. Wat voor en achter me, wat voor en achter me is, wordt één vloeiende beweging. Die me vrijlaat van wat was en is. Van wat hier of ergens anders is. Het strand, verbeeld ik me, is leeg. Ik neem me voor dat ik stil blijf staan om blootshoofds de branding te zien. De branding komt af en aan in de beweging die haar eigen is, ja. Dit is het heen en weer bewegen van de branding op de wijze die haar eigen is. Ik zie in de loop, die ik even onderbreek, te willen van de bewegingen buiten me en in me, het vloeiende dat achter me ligt, het vloeiende dat voor me ligt, dit alles. Staat er naar te kijken. Beenderen, harder of zachter, of wat dan ook. Maar de ware zijn ze niet meer. Hemellichamen, verder of dichter, of wat dan ook. Maar het schijnsel laat onverschillig. Aarde wordt zwaarder en zwaarder, oogsten die verdwenen. Water dat stroomt, of stroomt en stagneert. En je staat er naar te kijken. Het is alles zo groeizaam. O teelaarde, teel en teelaarde. De stappen die ik zet, zorg ervoor. De avonden langer of korter, zorg ervoor. De jonge katjes, het nest, zorg ervoor. Laat ze piepen, zorg ervoor. Ik ben er stil van.